nog mijn been doen, mama zien. Hoi. Wat haast? Ben je aan het schreeuwen? Ja, maar ik ben vrij. Nee, clear? Net slaan, net slaan. Dat bedoel ik dus. Goeiemorgen. En na je dag een nijvlog. Ik heb zaken kreeg een squallen gebracht. Hij moest een zo'n squallen. Hij is wel wat opknapt. Ik voel hem nog net helemaal topfit. Maar ik heb mij al gepraat dat het net gaat, dan kun je juf bellen en dan hel ik hem op. Was ik goeie Cesar? Hoi. Hoi, goeie. Wat hast u daar voor lekkers? Oh, lekkere mandarijn. Nom, nom, nom. Is het lekker? Is het lekker? Nee, volgens mij smaakt het er wel. Nou ja, ik heb zaken dus naar squallen gebracht. Daarna ben ik nog even terug naar de winkel. Nog even wat dingetjes hellen. En mijn blankjes, die kan je nog even inwaan. En ik ga krijg nog even op kantoor wat uitprint. Zat je witte stiende bannenversjes een beetje on hold. Toen ik net heel fit weer. Maar nou ja, de bannen die had nou actie. Dus voor mij beginnen we nou een beetje op te knappen. En ik zal weer even onder de slag met de versjes. Textueel nog even terugnemen. En nog even muzikaal zien dat alles klopt. En dan gaan we met kwatten de studio in om het op te nemen. Nou ja, ik zeg maar ik ben 4 versjes in totaal. Zwemdiploma, versje boeken. Nou ja, maar ik nog eens boeken er net mee. Maar nou ja, het is juist wel heel leuk dat je dan nog een versje gaat boeken. Dus hondje. Het chitsvlogversje. Nou, die kennen we misschien wel, die stiet ik op YouTube. Dat is echt dus opening nummer, zeg maar. Nou, daar ga ik nog wat completten bij betocht. Dus, nou ja, een echt versje willen. En dit is eigenlijk een van de belangrijkste versjes. Het versje heet fruit. Want mijn kwatten ging ik langs alle basisscholen in Dantemediel en Achterkarspelen. Om ik, nou ja, onder ben schintelen van hey, hoe wichtig is fruit nou? Gewoon zo'n eten, groente en fruit is zo belangrijk. En om dat een beetje op een wattelijke wijze onder de band te brengen. Dus dan ging ik met mijn gitaar en een maand vol fruit ging naar de Loonse squallen. Dus daar had ik heel veel zin in. Bij dit versje fruit, nou, dat nummer gaan we dus opnemen, maar gaan we echt een clipmaatje. En in die clip komen Saken, Jara, Rolf Jan, Ildau, Famke en Lois. En ja, daar maken we dus al je nog tarrieringen ervan. Kleding en decor. Boutje gaat me daar wat mee helpen. Hast het op? Was nog een beetje? Is er nog meer haar? Maar Boutje gaat me dus daarmee helpen. Dus dat is wel heel mooi. En ja, in die clip is echt vol kleur en fleur. En net de winkel wat mij de kleding aan het uitziekje. Maar ja, komt erop. Komt erop. Ze gaat zanggeduld, hè? Maar wat even snijden, schat. Tje, hier is nog een. Die? Oh. Een winkeltje in Dokkum van Nienke. Die geeft de kleding ervan. Dus dat is wel heel leuk. Dan kan ik dat loslaten. Want ja, je kan altijd alles wel precies zelf aanvullen. Maar nou ja, ik weet gewoon met die kriesclip en mijn toneel weet ik gewoon, het kost altijd meer tijd dan dat je denkt. Dus ja, op zich wel fijn dat ik dat gewoon lekker uitbesteden kan. En hij echt prachtige kleding, dus dat komt heel leuk kleur. En ze had er echt feeling van, vooral met kleur. Dus dat is wel heel leuk. Komt er nog mevrouw, ja? Tadaa! Alsjeblieft. Nou, het decor wil ik eigenlijk zo vol mogelijk zelf maken. Ik wil eigenlijk wel een, ja, van de tinnen hout, dat die elke tijd van mijn zaagje wil. En dan kan ik dat mooi verfje met Saken en Jara en Teertske en Rolf Jan. Een appelbeem lijkt me wel leuk. En misschien een bosje met wat mandarijntjes of bij, maar echt een beetje dat het fruit ik weer weer omkomt. Dus dat is eigenlijk een beetje het doel. Boukje had van mij al een van die bennenkraampjes voen. Dus daar kan dan echt het fruit in. De skelter met mij. Ik wil wat van die houten bakjes gaan waar het fruit in kan. Dus ja, er moet nog wel wat gebeuren, maar het begin is er. Maar dit is dus het belangrijkste, het versje fruit. Die is wel heel wichtig. En als laatste het versje rapgrut. Dat versje gaat hoe dat, nou, dat er bij een sagau grut worden. Dit versje gaat dan eigenlijk over Zaken Thomas. Maar nou ja, dat zijn dus de 4 versjes die we dwangen in. Zwemdiploma, boeken, chitsvlog, fruit en rapgrut.
Dus die neem ik nog even textueel terug, muzikaal terug. En dan kunnen we met de studio indoeken. Dus ik ga er vanochtend in. Ik zal even onttypen en ontpingelen. En ik laat je maar even weten dat het slag is. Wat is dat? Een beetje drinken? Beetje drinken? Wetter? Nou, ik ga voor dan ook zo'n kliederskort hellen, want het is een dikke griemerij en dan bloost ontklaaien. Maar dit is echt ideaal. Ik is mooi aan, neem mijn doekje. Ja, echt heel handig. Ik is lekker omgriemen, want Hilda wil nou niet meer eens erop voor, maar die wil alles zelf doen. Zelf eten. Bij je varken of een lepel gaat helemaal. Jongens, ik bij jongens eten, nou dan lees ik in een knoop. Want Jelke zit altijd naast haar. Dat ga ik even goed betaald. En Zaken zit je naast me. Maar Jelke had er de hand vol aan, echt weer. Het is echt een draakje, echt een boefke. Kan je hem nog wel eens een keer zien laten hoe dat je jongens erom taggiet. Boef. Eerst alle tekst nemen we een keer trol nemen, zoals Scott-Celine. Dus even weer fris in geheugen en alles. Alles even lekker trollen lezen. Eventueel voor wat aanpassingen, maatje. Heel handig mijn benen doen, mammetje. Hoi! Wat haast? Bestrek aan het schreeuwen. Hé, daar zit nog mandarijn op. Wat haast weer? Je staat aan het schreeuwen. Oh. Tje. Eeuw. Dauw. Eeuwdauw. Ik ben nog van die figuurtjes erbij. Ik is mooie figuurtjes, maatje. Tja, van mij. Het is toen ook wel haar. Tja. Ik stek zat wel. Tja, die kan je dan weer in. Oh, de mist kan je zeker. Blomkes pleiten. Tja. Maak het met een bescherm en ik eens toe. Goed zo, en ook hen weg in. Ja! Wauw! Wat mooi! Wat is leven? Met driehoekjes. Mooi. Dit is een hartje. Een hartje. Wauw. Dit is mooi. Nou, Ildau. Neem ik een hartje dan? Een hartje van Ildau. En een hartje van Mem. En een hartje van Heid. Heb ik een hartje van Zaken? Dat is de heel. Dat is toch mandarijn, hoe dan? En een hartje van Zaken. Nou, Ildau. Ze begint steeds meer te praten. Zei ik al Zaken, hè? Er is Zaken en squallen. Ja. Zaken. Zaken een beetje ziek, hè? Loskanden. Zaken, goed zo. En waar ben ik? Mem? Ja, en waar is aan het werk? Heid? Ja, en kist Beppe Cesar? Beppe? Piep! Oeh! Wat dust! Bovenop, Mem. Nou, mooi kleerman, hè? Ik ben geen hinder, hé. Hop, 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 hop. Oh, hoe gaat het? Gaat het goed? Oeh, die gaat boem. Liet ze dan er staan? Best u het kleuren? Oh, dat was ouwe hoeren. Dat was ouwe hoeren. Ouwe hoeren. Ja, maar ik ben vrij. Zit op het hele alweer slaan. En trouwen en smiepen. Boefke best doen, hè? En wat zijn we dan? Tuutjes en aaien, hè? Oh, een tuut op elkaar. Goed zo. Ja, dank je. Tuutjes en aaien. Je krijgt samen een tuutje van Hilda. Lekker flip. Nou, dit mag ik vanmiddag maar even verder dan het Hilda op bed lijkt, want het is net een skieburg. Oi. Ik zet de blomkes even erin, want een mooi plakje. Nou.
Dit is dan mooi. Ik die liet ze hier nog jaren. Want ik wil heel graag hier een politie tafel, maar dat is niet het werk met Ilda, want die squat me alles hoe laag. Dus die tafel kan alleen maar water goed op. Dus ik kom hier een blomke. Zo, dat is toch schattig zo. Oh, dit is echt wel leuk trouwens. Dit is nog van Foute Party. Koen was op een foto komen, check dan. Chits, Jelke was die snor. Ilse, Tjibbe, Mark, Angelique, Fokke en Dienke zit er nog ergens achter. En Erik, dus Erik, onherkenbaar. Weer echt een heel leuk feestje. Die gaat zo volle willen, maar puur al hoe het er dan uitziet. Wat nou? Net in de molen dan, dat is vies. Dit is nog een mooi plakje aan. Zo. Nou, en je wordt jou was net, maar juist de jongen gaan Jelke die alweer de zoutstrooien west. En ze voorspellen sneeuw. Wie het sneeuw wordt, maar toch sneeuw. Dus het is weer een dikke griemerijboeken. Jammer, ben ik wel een beetje verwend met het mooie waar. Ja, het rijdt hè? Bah. Nou ja, ik ben op zich wel van het winterwaar, maar ik moet zeggen, ik weet nog even wat wend onder de meitidstemperaturen. Sheila, was je net met mij? Nee? Clear? Net slaan, net slaan. Dat bedoel ik dus. Net slaan. Dat speel stikken, joh. Liet ze wat. Net de waan. Net de waan. Dat gaat toch stikken? Neem je toch ook nog op haar spul? Voorzichtig, hè? Net de waan. Ilde mangeren. Net met spul snoepen. Dat het stikken. Voorzichtig, mij. Het is echt een liedje van de list op het heden, maar het is echt wel een heel scotchje. Maar. En wie is wat ze op het heden ook heel te beduiden, had meer laden leeg geworden. Van de week een paar keer, dan bijvoorbeeld de hagelslag. En dan betinkt ze haar ook net, maar dan gaat die hagelslag in en dan lekker tot het hele laag in. Nou, daar wil je net heel vrolijk van. En dan heb je een ziek jonkje op een bank en een baby die de laden vol struit met hagelslag. Nou, kun je wel vertellen, na de tweede, derde keer, dan denk je wel van... Dus ze had ik een paar keer hier in de box zitten. Een soort van strafhoekje werd dat maar, want dan kun je ze nergens bij. En dat is wel grappig, want dan goelt ze eerst een hele minuut echt vet fanatiek. En dan gaat ze heel mooi badje. Dus eigenlijk vindt ze in de box gelukkig nog wel... Net dwaan, Ildau. Net op steen. Goed speel stikken, joh. Hey, op het trampoline... Nee, vind ik hem net grappig. Net op steen. Of roem het met hem op. Nou, dan roem het met hem wel op. Dus goed speelstik. Marie. Ilde maar de boekersma. Nee. Wat stik. Ja, maar die echt maar even het hartje. Ja, jammer om hem. Net smieten. Gewoon in hem gaan lezen. Sure, hier in hem gaan. Goed zo, zij ze doen het. Kist het wel. Nee, maar roem het hem wel even op. Sure, dan zet hem hier wel op tafel. Ik heb het er net op stingen in ieder geval. Hè? Zo. Nou, ik zal even een ballenklimaatje en dan geven we ze lekker eten. En dan ben ik heel benieuwd hoe het zaken van mij thuis komt. Of hij wel opknapt is of net. We zullen het zien. Nou, alle versjes staan erop. Ik kan wel even wat jaren letten. Beetje loerder. Nou. Die ken je wel, met chips. En dit is fruit. Dit is het festseizoen fruit, ik zei. Maar we gaan heel productieve middag, hoor. Een paar appel, mandarijn, komkommer als banaan. Een bij, perzik en meloen. Een paprika als citroen. Nou, dat is dus fruitversje. Rapgrut, het gaat door zaken. Dit is eigenlijk wel een van mijn favoriete nummers. Ja, ik wil een van de mooiere nummers. Dus, van mijn man, maar ik zo volle die hebben we het. Oh ja, boeken. Die ken je maar al je vers nog wel. Goed door uw hondje die we je vragen.
Ons boefke boeken. Boeken voor een bal in het midden van de tuin. Hij bakte hem vast en smeert hem in een room. Hij weer krijgt het en de bal die zei van knap. Hij vliegt naar zijn koeta en die dat best wel raar. Boem, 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 boem. Zwemdiploma. Maar en nog een van het zwemdiploma. Zwemdiploma A. Mooi fleurig. Jut is het eindelijk dan Safir voor het diploma aan. Ja, al die mannen oefen je. Maar ik kan vaar. Ik pak niet als mij de zwemkleden. Wat kom ik mij? In het zwembad wetten. Ben ik vrij. Komt het refrein, denk ik, of nog net? Ik spring, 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 saf van de kant. Het zwembad met erin. Ik zwem, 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 dan door de ring. Als hier ik niet als die. Nou, dat zijn dus de 4 nummers die we opnemen gaan. We gaan alles muzikaal en textueel nog even nice doen. En dan gaan we met kwart de studio in om het op te nemen. En er gaat een clip dus komen bij het Veske Fruit. Hartstikke leuk, nou. Dus dat gaat heel wat energie kosten, maar ik ben blij dat alles nou zo 4 hinnen klaar is. En het allerbelangrijkste nieuws van Joet, Zaken Thomas, die weer soort van beter, eigenlijk wel heel beter. En die weer voor het eerst naar squallen. Waar best? Hoi. Best wel fit, jongen? Ja. Ja. Ja, Zaken is weer fit, hè? Wie niks aan, hè? Dat zie ik wel. Doe eens dit shit? Met mij komen. Ik kom maar. Het snijbuurs. Het snijdt, jongens. En het is... Morgen is het 1 april en nou snijdt het, hè? Ja. Ja. Nou, ik hoop dat het lezen blijft zijn, anders kan je morgen misschien nog een sneeuwbordje. Ja. Wat hebben we al hier, Boet Niel? Weet het al je sneeuw? Abba. Ja, maar... Oh ja, ik een bal. Ja, met shit een bal. Ja. En Zaken het even lekker doucht. Eerder ik de pyjama Luca. Hè? Dat is gek. Toen het vanmiddag begon te snijden, toen dacht Hilde van... Hé, wat is dit? Ja, ze voelt wel leuk. Heel leuk, hè? Ja, laat ik een bal even. Ja, ga met hem zien. En ik al je snieën. Maar hoe weet je het op schoolzaken? Goed. Hier juf die ik mist? Ja. Ja? En de klasgenootjes ook? Ja. 10 zie ik. In de klas? Ja, 10. En doe weer zo fit. Ja. Wat verdikke. Dus het heerst een beetje in de klasse. We hier Rovian zie ik. Die wie nog steeds uit op school? Die is op school. Oh, maar die wie net fit. Nee, die is nu net fit. Die Wat verdikke, jongen. Gaan we het al je toch te pakken, hè? Ja. Nou jongens, ik ga je mijn naam in de Veskes van de Chitsvlog Veskes. Binnenkort de opnames. Ik ga me heel doen over Hoerenwest. Zaken is weer fit. En jongens, het snijdt gewoon. Dus ik zou zeggen, voerst het nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtje omheen. En via het net de Chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Om naar je Chitsvlog.